10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. En we zijn vertrokken! En daar zijn de lopers vertrokken. Lachende gezichten vooral. En een beetje spanning hebben ze. Ja, natuurlijk, er wordt nog even gezwaaid naar me. En dan gaan ze als eerste de markt af. Een prachtig zicht, al die deelnemers die hier lopen. En iedereen is in ieder geval heel goed gestemd nog op dit moment. Ik ga wel een beetje zere potters. Wat zegt u? Dat ik een beetje zere potters hoor. Zere voeten. Zere voeten, ja. We hebben een kwallenhoed gehad, we hebben een liefde op gehad, we hebben een of andere geel muts op gehad, een bolletje. Nou, we gaan het gewoon elk jaar volhouden. Nee, al. Even de rustmomenten. De mental breakdown. Zoiets, ja. Als je de hele dag met hem moet lopen, dan valt dat best wel tegen. How many times I've walked away and I've closed the doors. I can't no more. Vertel eens, waarom loop jij zo langzaam? Ik had net geappt en ik mag niet voor 2:30 binnenkomen, want ze zitten nog in de kroeg. Hallo meneer, uw support is hier. Looking at my past, I've always been the one to blame. This time I'm gonna die.